Al tientallen jaren wienen de plannen om het kanaal tussen Nijbeets en de Veenhoop weer bevaarbaar te maken. Maar nu is het dan eindelijk zover. Eind dit jaar vieren beide dorpen de werriepening van het kanaal. Intussen wordt er nog hard werken om de laatste zaken af te maken. Dat moet ik, want van 1 januari 2015 af vervalt een grutpad van de 5 miljoen euro subsidie. Dat weer nog even spannend. Inmiddels weten we dat het inderdaad klaar is, dus dat is een heel gerust gevoel, zal ik maar zeggen. Maar het was nog wel even wat knijpen toen we op een gegeven moment planningen zagen, zo halverwege het jaar, waarbij we toch dreigden over de deadline heen te gaan. Voor inwenste Marjan Jacobi van de Veenhoop wie vooral het laatste jaar bijzonder. Ze had zo'n de start van het werk overal foto's van maken. Via Facebook konden de inwoners van de Veenhoop op berichten blijven. Ze is blij dat het haast-klaar is. Dat is geweldig. En ze ervaart het hele dorp, de inwoners van Veenhoop, van Nijbeets. Hier hebben het meisje al verdienen en het is super dat ze de deadline halen. De varen in Kwatten vollen meer bootjes op het kanaal. En boven dat smiet het nog meer op voor de regio. Het betekent heel veel voor de leefbaarheid van hier de Veenhoop en ook in Nijbeets. Het betekent veel voor ondernemers die allerlei plannen hebben rond het kanaal. Maar het betekent ook vanuit cultureel historisch perspectief betekent het veel. Recreatie en toerisme. Het wichtigste deel van het werk is dus moonkleer. Lietsere werkzaamheden volg je letter nog. En deze simmer kunnen de bootjes over het kanaal varen. Mevrouw Jacobi vindt het geweldig dat Nijbeets en de Veenhoop er op 30 december al feestelijk bij stilstaan. Ik denk dat we de vlaggenmachinaal weer uitsteken moeten. Want het is natuurlijk super. Het is geweldig. Voor beide dorpen, maar ik voor de omjouwing. Voor iedereen.